Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Futur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is vrijdag 19 juni 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Afonso prijst defensieminister Ramseren om hogere toelagen voor militair. DNA-lid Silvana Afonso heeft haar waardering uitgesproken voor de inzet van minister van Defensie Wiraikit Ramseren bij het verbeteren van de rechtspositie en het welzijn van defensiepersoneel. Volgens haar heeft de bewindsman concrete stappen gezet om langlopende knelpunten binnen de defensiesector aan te pakken. Afonso, die tevens lid is van de vaste commissie Defensie van de DNA, stelt dat militairen jarenlang hebben uitgekeken naar verbeteringen in hun toelagen. Volgens haar zijn tijdens de behandeling van de begroting belangrijke verhogingen doorgevoerd voor verschillende groepen binnen Defensie, waaronder officieren, onderofficieren, manschappen en ex-militairen. Bewoners Houttuin dienen petitie in tegen geplande opslag radioactieve materialen. Een groep bewoners van Houttuin heeft donderdag een petitie ingediend bij de DNA uit bezorgdheid over het voornemen van het bedrijf Halliburton om een opslagfaciliteit voor radioactieve materialen in hun woonomgeving op te zetten. De petitie werd in ontvangst genomen door parlementariër Ivanildo Plein, eerste ontvanger van de vicevoorzitter van de DNA, samen met de tweede vervanger van de vicevoorzitter en andere parlementsleden. Volgens Plein was de voorzitter van het parlement op dat moment niet aanwezig in het gebouw en heeft hij de petitie namens DNA ontvangen. De bewoners maken zich zorgen over de voorgenomen opslag van radioactieve isotopen nabij een woongebied en boven een belangrijke zoetwaterreserve. Zij vragen aandacht voor mogelijke gevolgen voor de veiligheid, gezondheid en leefomgeving van de gemeente. Sumoharjo uit kritiek op grondconversie. VHP-leden kregen tientallen percelen. DNA-lid Bronto Sumoharjo heeft tijdens de begrotingsbehandeling in de DNA-assemblee stevige kritiek geuit op de uitvoering van de grondconversieregeling in de vorige regeerperiode. Volgens hem hebben onder meer bestuursleden en hoofdbestuursleden van de VHP tientallen percelen toegewezen gekregen voor bedragen van minder dan $1000. Sumoharjo benadrukte dat zijn partij Partij Luhur niet tegen grondconversie als regeling is. Volgens hem zou de voorziening echter bedoeld moeten zijn voor gewone Surinamers die hard werken en niet voor rijke personen of buitenlanders. Het parlementslid stelde dat tijdens de vorige regeerperiode vooral rijke partijloyalisten en buitenlanders gebruik hebben gemaakt van de regeling. Daarbij beweerde hij dat de VHP destijds de grootste coalitiepartij de grondconversie heeft doorgedrukt ondanks bezwaren en adviezen van het staatshoofd en het parlement.